أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Slagen tijdens het tijdperk van Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. In dit verband zal ik nu enkele details vermelden in verband met de verovering van Damascus, die plaatsvond in het 13e jaar na Hijra. Dit was de laatste veldslag die werd uitgevochten tijdens het tijdperk van Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Met betrekking tot de locatie van Damascus wordt gezegd dat het de oude hoofdstad van Syrië was en een stad vol historische tradities. Aanvankelijk was het een groot centrum voor afgodenverering. Toen echter het christendom zijn intrede deed, veranderde de centra voor afgodenverering in kerken. Dit was een belangrijk centrum voor de handel. Er woonden ook Arabieren en aangezien er vaak islamitische handelskaravanen kwamen, waren zij goed op de hoogte van dit gebied. Damascus was een versterkte stad die zich onderscheidde door haar veiligheid en duurzaamheid. De muren waren gemaakt van grote rotsen. Ze waren 6 meter hoog en hadden zeer sterke deuren. De muren waren 3 meter breed en de deuren waren stevig beveiligd. Een 3 meter brede geul omringde alle 4 zijden van de muren en deze werd volgehouden met zeewater. Damascus werd dus als tamelijk sterk en veilig beschouwd en het was niet gemakkelijk om er binnen te komen. Toen Hazrat Abu Bakr verschillende legers naar Syrië stuurde, wees hij Hazrat Abu Ubaidah aan als de leider van een van deze legers en droeg hem op te rukken naar Homs. Homs ligt in de buurt van Damascus en is een oude en grote stad in Syrië. In overeenstemming met de instructies van Hazrat Abu Bakr omsingelde Hazrat Khalid bin Walid deze stad samen met een ander moslimleger toen hij Damascus bereikte. De mensen van Damascus beklommen de muren van hun vestingen en gooiden stenen en schoten pijlen naar de moslims. De moslims beschermden zich met leren schilden en schoten ook pijlen op hen af wanneer zij de juiste gelegenheid vonden. 20 dagen gingen op deze wijze voorbij, maar een beslissend resultaat werd niet bereikt. De inwoners van Damascus verkeerden in tamelijk moeilijke omstandigheden toen zij in de vesting vastzaten. De voorraad in de vesting raakte op en hun oogsten stonden buiten. Hun oogst en arbeid werden dus geschaad. Graan kon de vesting niet in en er was ook een tekort aan verbruiksgoederen. Door de lange duur van de belegering hadden zij te kampen met grote angst en moeilijkheden. Intussen, 20 dagen na de belegering van Damascus, kwamen de moslims te weten dat Heraklius een groot Byzantijns leger te Ajnadain had verzameld. Zodra zij hiervan hoorden, vertrok Hazrat Khalid van de oostzijde en kwam naar Hazrat Abu Ubaidah in Jabia.
Hij bracht hem op de hoogte van de situatie en zei: wij moeten de belegering van Damascus opgeven en het Byzantijnse leger bij Ajnadain treffen. Als Allah ons de overwinning schenkt, zullen wij terugkeren en een einde maken aan de zaken in Damascus. Hazrat Abu Ubaidah antwoordde: mijn mening is het tegenovergestelde, want de mensen van Damascus zijn moe geworden van 20 dagen omsingeld te zijn in de vesting. En wij hebben hen overmeesterd. Als wij van hier vertrekken, zullen zij opluchting voelen en zij zullen grote hoeveelheden voedsel en drank in hun fort verzamelen. Als wij vanuit Ajnadain naar hen terugkeren, zullen zij in staat zijn om ons voor een lange periode te confronteren. Hazrat Khalid was het eens met de mening van Hazrat Abu Ubaidah en zette de belegering voort. Hij droeg alle aangewezen moslimhoofden bij de verschillende poorten van de vesting op om hun aanval te intensiveren. Gehoorzamend aan de instructies van Hazrat Khalid begon het moslimleger van alle kanten woeste aanvallen uit te voeren. 21 dagen waren nu verstreken sinds de belegering van Damascus. Terwijl hij de moslims aanmoedigde hun aanvallen te intensiveren, ging Hazrat Khalid persoonlijk ook door met het uitvoeren van woeste aanvallen vanaf de oostzijde. De mensen van Damascus waren nu erg moe geworden en wachten op hulp van Heraklius. Hazrat Khalid ging door met zijn aanvallen. Zij waren in gevecht toen zij zagen dat de Byzantijnen die op de muren van de vesting stonden, plotseling begonnen te klappen en te dansen en hun vreugde uiten. De moslims keken hen verbaasd aan. Hazrat Khalid bin Walid keek naar één kant en zag een grote stofwolk in die richting, als gevolg waarvan de lucht donker was geworden. Zelfs overdag had de duisternis zich overal verspreid. Hazrat Khalid begreep onmiddellijk dat het leger van Heraklius kwam om de mensen van Damascus te helpen. Korte tijd later bevestigden enkele informanten dit nieuws en zeiden: wij zagen een groot leger in de richting van de vallei van de berg. En het is zeer zeker het leger van de Byzantijnen. Hazrat Khalid ging onmiddellijk naar Hazrat Abu Ubaidah, bracht hem op de hoogte van de situatie en zei: ik ben van plan het hele leger mee te nemen om de confrontatie met het leger van Heraklius aan te gaan. Wat stelt u in dit verband voor? Hazrat Abu Ubaidah zei: dit zou niet de beste manier van handelen zijn, want als wij deze plaats verlaten, dan zullen de mensen in de vesting naar buiten komen en ons bevechten. Het leger van Heraklius zal van de ene kant aanvallen, terwijl de mensen van Damascus van de andere kant zullen aanvallen. We zullen klem zitten tussen twee Byzantijnse legers. Hierop zei Hazrat Khalid: wat is dan uw mening? Hazrat Abu Ubaidah zei: u moet een dapper en moedig persoon aanwijzen en hen samen met een groep mensen sturen om de vijand te bestrijden. Vandaar dat Hazrat Khalid bin Walid Hazrat Zirar bin Azwar samen met 500 ruiters stuurde om de Byzantijnen te bestrijden. Volgens een andere overlevering zou het leger van Hazrat Zirar uit 5000 man bestaan. Hoe dan ook, Hazrat Zirar vertrok met 500 soldaten, of met hoeveel er ook in het leger waren, en ging op weg naar het Byzantijnse leger. Enkele soldaten zagen het Byzantijnse leger en zeiden tegen hem dat dit leger te groot was, terwijl zij maar met 500 waren, en dat het dus het beste voor hen zou zijn om terug te keren en hen met hun volle leger aan te vallen. Hazrat Zirar zei: vrees niet het grote aantal van de vijand. God heeft bij verschillende gelegenheden enkelen laten zegevieren over velen. Hij zal ons ook nu helpen. Mijn vrienden, nu terugkeren is weglopen van de jihad, wat Allah niet behaagt. Willen jullie de Arabische reputatie van dapperheid en toewijding bezoedelen? Wie wenst terug te keren kan dat doen, maar ik zal vechten en de naam van de islam verheerlijken. God zal mij nooit zien weglopen.
Alle moslims verklaarden met één stem: wij zullen ons opofferen ter wille van de islam. Wij zullen de rang van martelaarschap bereiken. Met andere woorden, zij zeiden dat zij bereid waren voor de strijd. Dit beviel Hazrat Zirar en hij beval om de vijand in één aanval aan te vallen en hen volledig te vernietigen. De moslims samen met Hazrat Zirar sloegen opeenvolgende klappen uit aan de vijand en vochten dapper. De zoon van een Byzantijnse commandant viel Hazrat Zirar aan en trof hem met een speer in zijn rechterarm, waardoor het bloed er met grote kracht uitstroomde. Na een ogenblik sloeg Hazrat Zirar diezelfde speer in het hart van die man en doodde hem. De speer bleef in zijn borst steken en het lemet brak af. Toen het Byzantijnse leger zag dat de speer gebroken was, vielen zij hem aan en namen hem gevangen, omdat hij geen wapen in zijn hand had. Toen de metgezellen zagen dat Hazrat Zirar gevangen was genomen, werden zij zeer bedroefd en bezorgd. Zij voerden vele aanvallen uit om hem vrij te krijgen, maar zij konden hem niet bevrijden. Toen Hazrat Khalid hoorde van de gevangenneming van Hazrat Zirar, werd hij erg ongerust. Hij verzamelde informatie van zijn landgenoten over het Byzantijnse leger en overlegde toen met Hazrat Abu Ubaidah over het uitvoeren van een aanval. Hazrat Abu Ubaidah zei dat nadat hij de nodige regelingen had getroffen voor de belegering van Damascus, hij een aanval kon uitvoeren. De bevelhebber op dat moment was Hazrat Abu Ubaidah. Nadat hij de regelingen voor de belegering had getroffen, vertrok Hazrat Khalid met zijn gezellen en ging achter de vijand aan. Hij adviseerde hen: zodra jullie de vijand tegenkomen, doe dan een plotselinge aanval. Als zij Zirar nog niet gedood hebben, dan kunnen wij hem misschien bevrijden. En als zij Zirar gemarteld hebben, dan zullen wij bij God de volle vergelding van hen nemen. Maar ik heb goede hoop dat Allah ons geen verdriet zal doen om Zirar. Op hetzelfde moment zag Hazrat Khalid een ruiter op een rood, sterk paard die een lange, glanzende speer vasthield. De houding van de soldaat getuigde van dapperheid, intelligentie en deskundigheid in oorlogvoering. De soldaat droeg kleren over zijn harnas. Zijn hele lichaam, inclusief zijn gezicht, was bedekt en hij bevond zich aan het front van het leger. Hazrat Khalid wenste te weten wie deze ruiter was. Hij zei: bij God, deze persoon is uiterst onbevreesd en dapper. Iedereen volgt achter deze persoon. Toen het moslimleger de vijandelijke gelederen naderde, zag men deze soldaat de Byzantijnen aanvallen, zoals een adelaar op vogels jaagt. Een enkele aanval van deze soldaat bracht het leger van de tegenpartij in paniek. Het aantal gesneuvelden stapelde zich op en de soldaat rukte op tot hij het midden van het leger van de tegenpartij had bereikt. Nadat hij zijn leven al in gevaar had gebracht, draaide hij zich om en scheurde door het vijandelijke leger, steeds dieper in hun gelederen. Iedereen die in de weg van deze soldaat kwam, werd vernietigd. Sommigen dachten dat deze persoon Hazrat Khalid was. Rafi vroeg Hazrat Khalid in verbazing: wie is deze persoon? Hazrat Khalid zei: ik weet het niet. Ik ben zelf verbaasd en vraag me af wie deze persoon is. Hazrat Khalid stond aan de voorkant van het leger toen dezelfde soldaat uit de Byzantijnse gelederen opdook. Geen van de Byzantijnse soldaten stond op tegen deze soldaat die in zijn eentje in het midden van de Byzantijnen had gevochten. Gedurende deze tijd viel Hazrat Khalid aan en haalde deze soldaat uit het midden van de Byzantijnen. En deze persoon werd teruggebracht in de moslimgelederen. Hazrat Khalid zei tegen die soldaat: je hebt je woede op de vijand losgelaten. Zeg me, wie ben jij? De ruiter zei niets en maakte zich opnieuw gereed voor de strijd. Hazrat Khalid zei: o dienaar van God, je hebt mij en alle moslims ongerust gemaakt. Je bent zo roekeloos. Wie ben jij? Op aandringen van Hazrat Khalid antwoordde de ruiter: ik heb niet geweigerd vanwege ongehoorzaamheid. Ik reageer niet vanwege ongehoorzaamheid. Maar ik schaam me, omdat ik geen man ben. In feite ben ik een vrouw. Vrouwen vertoonden ook dergelijke voorbeelden van dapperheid. De pijn in mijn hart heeft mij hierheen geleid. Hazrat Khalid vroeg: welke vrouw ben jij? Zij antwoordde: ik ben de zuster van Zirar, Khola bint Azwar.
Toen ik hoorde over de gevangenneming van mijn broer, deed ik wat u zojuist hebt gezien. Toen hij dit hoorde, zei Hazrat Khalid, wij moeten allen een verenigde aanval doen. Ik vertrouw erop dat Allah Dirar uit het gevangenschap zal bevrijden. Hazrat Khola zei, ik zal ook in de voorhoede van de aanval blijven. Toen voerde Hazrat Khalid een felle aanval uit. De Byzantijnen verloren hun houvast en hun leger verspreidde zich. Hazrat Rafi toonde voorbeeldige dappere daden. De moslims bereidden zich voor op een nieuwe, felle aanval, toen plotseling enkele ruiters van het ongelovige leger zich haasten om veiligheid te vragen. Hazrat Khalid zei, geef hen veiligheid. En hij zei verder, breng hen naar mij. Toen vroeg Hazrat Khalid hen, wie zijn jullie? Zij zeiden, wij zijn van het Byzantijnse leger en komen uit Hims. Wij wensen een verdrag te sluiten. Hazrat Khalid zei, een verdrag zal worden gevormd bij de terugkeer naar Hims. Wij kunnen niet op voorhand een verdrag sluiten terwijl wij hier zijn, maar u bent veilig. Wanneer Allah een beslissing neemt en wij hier zullen zegevieren, dan zullen wij daarheen gaan en overleggen. Zeg mij, weten jullie iets over een van onze dappere mannen die gevangen is genomen, omdat hij de zoon van jullie leider heeft gedood? Zij zeiden, misschien vraagt u naar degene die ongekleed was en veel van onze mannen doden, waaronder de zoon van onze leider. Hazrat Khalid zei, ja, hij is het. Zij zeiden, toen hij gevangen was genomen en naar Wardan was gebracht, stuurde hij hem naar Homs, omringd door 100 ruiters, om naar de koning gebracht te worden. Hazrat Khalid was zeer verheugd dit te horen. Hij riep Hazrat Rafi en zei, u kent de wegen goed. Neem alle soldaten mee die u wilt en bevrijd Hazrat Dirar, voordat u Homs bereikt, zodat u beloond zult worden door uw heer. Hazrat Rafi selecteerde 100 soldaten en stond op het punt te vertrekken toen Hazrat Khola Hazrat Khalid om toestemming smeekte hen te vergezellen. En zo vertrok iedereen naar Homs onder leiding van Hazrat Rafi. Hazrat Rafi ging in een snel tempo en toen hij een bepaalde plaats bereikte, zei hij tegen degenen die hem vergezelden, verheugt u, de vijand is nog niet opgerukt. En toen verborg hij daar een van zijn bataljons. Het was terwijl zij in deze toestand waren dat zij stof zagen opstijgen. Hazrat Rafi beval de moslims om waakzaam te blijven. De moslims waren klaar toen de Byzantijnen aankwamen. Hazrat Dirar was in hun hechtenis en reciteerde poëzie op een pijnlijke toon, zeggende, O ontvoerders, vertel aan mijn volk en Khola dat ik gevangen ben genomen en in boeien ben geslagen. De ongelovigen en de niet-religieuzen van Syrië omringen mij, allen gekleed in harnassen. O mijn hart, sterf van verdriet en smart, en o tranen van de jeugd, stroom over mijn wang. Dit is de betekenis van de poëzie die hij reciteerde. Hazrat Khola riep luid uit, uw gebed is verhoord, Allahs hulp is aangekomen. Ik ben het, uw zuster Khola. Na dit gezegd te hebben, hief zij een luide slogan aan en zette een aanval in, terwijl de andere moslims ook slogans hieven en aanvielen. De moslims overmeesterden dat bataljon en allen werden gedood. Allah de Almachtige bevrijdde Hazrat Dirar en de moslims kregen buit. Hazrat Khola maakte de touwen los die haar broer bonden en begroette hem. Hazrat Dirar prees zijn zuster en verwelkomde haar. Hij greep een lange speer en stapte op een paard en dankte God. Terwijl dit geluk zich hier ontvouwde, voerde Hazrat Khalid een felle aanval uit tegen Wardan in Damascus en versloeg hem. De mensen daar vluchtten en de moslims volgden hen. Daar ontmoetten zij Hazrat Dirar en de andere moslims. Zij zonden nieuws van hun overwinning naar Hazrat Abu Ubaidah. Het was op dit punt dat de moslims er zeker van werden dat zij de overwinning in Damascus zouden behalen. Tegelijkertijd verbleef het moslimleger in Damascus en werd de belegering van zijn vesting voortgezet. Toen Hazrat Abad bin Said naar Hazrat Khalid kwam vanuit Busra,
Hij informeerde hem dat een Byzantijns leger van 90.000 man zich in Ajnadain had verzameld. Hazrat Khalid overlegde met Hazrat Abu Ubaidah, die zei: ons leger is verspreid over verschillende delen van Syrië. Schrijf een brief naar hen allen en zeg hen ons te ontmoeten in Ajnadain. Wij zullen ook onze belegering in Damascus opgeven en op weg gaan naar Ajnadain. Heraklius had vernomen van Wardaans nederlag en ook van de details rond de dood van zijn zoon. Daarom berispte Heraklius hem streng in een brief met de woorden: ik ben te weten gekomen dat ongeklede, hongerige Arabieren u hebben verslagen en uw zoon hebben gedood. Jezus heeft geen medelijden met hem gehad, noch met jou. Als uw zwaardvechtkunst niet zo vermaard was geweest, zou ik u hebben gedood. Hoe dan ook, wat er nu ook is gebeurd. Ik heb een leger van 90.000 naar Ajnadain gezonden en ik stel jou aan als leider daarvan. Hazrat Khalid beëindigde de belegering in Damascus en droeg het leger op om op weg te gaan naar Ajnadain. Zodra zij deze opdracht ontvingen, ontwortelden de moslims hun tenten en begonnen hun bezittingen op hun kamelen te laden. De kamelen die buit waren, de kamelen die bezittingen droegen, samen met vrouwen en kinderen, werden achteraan het leger gehouden en de ruiters werden vooraan gehouden. Hazrat Khalid bin Walid zei: het is mijn mening dat ik achteraan moet reizen samen met de vrouwen en kinderen. Echter, Hazrat Abu Ubaidah zei dat hij aan de voorkant moest blijven. Hij zei: het is mogelijk dat Wardaan zijn leger meeneemt uit Ajnadain en op weg gaat naar Damascus, waardoor er een confrontatie met hen ontstaat. Als u aan de voorkant van het leger blijft, dan zult u in staat zijn hen tegen te houden en hen te bestrijden. Daarom moet u vooraan staan en ik zal achteraan blijven. Hazrat Khalid zei: uw suggestie is juist. Ik zal mij niet verzetten tegen uw mening en suggestie. Toen het leger van Damascus de belegering van Damascus beëindigde, verheugden de bewoners van Damascus zich over het vertrek van het leger en begonnen op en neer te springen en in hun handen te klappen om hun blijdschap uit te drukken. De mensen van Damascus hadden verschillende meningen over het vertrek van het moslimleger. Sommigen zeiden dat zij hadden gehoord over het grote leger van hen dat zich in Ajnadain had verzameld en daarom gingen de moslims naar Syrië om zich bij hun andere leger te voegen. Iemand anders zei dat zij vermoeid waren geworden van de belegering. Dus gingen zij naar een andere plaats om te vechten. Anderen gingen zelfs zo ver te zeggen dat zij vluchtten om naar Hijaz terug te keren. Hoeveel mensen er ook in Damascus waren, zij waren bijeengekomen bij één persoon die Paulus heette. Voordien had hij nog nooit tegenover de metgezellen gestaan in een gevecht. Hij was een zeer vertrouweling van Heraklius en een uitstekend boogschutter. De mensen van Damascus benoemden hem tot gouverneur en door hem met allerlei dingen te verleiden, probeerden zij hem over te halen om te vechten. Zij zwoeren dat hij niet van het slagveld zou vluchten en dat hij het recht zou hebben om zelf iedereen te doden die wel van het slagveld vluchtte. Toen deze eed was afgelegd, keerde Paulus naar zijn huis terug om zijn wapenrusting aan te trekken. Toen zijn vrouw vroeg waar hij heen ging, Paulus antwoordde: het volk van Damascus heeft mij tot gouverneur benoemd. Daarom ga ik nu de Arabieren bestrijden. Zijn vrouw zei: doe dat niet en blijf thuis, want je hebt de kracht niet om de Arabieren te bestrijden. Vecht niet onnodig tegen hen. Ik heb vandaag een droom gezien dat u een boog vasthoudt en dat u in de lucht op vogels jaagt. Sommige van de vogels werden geraakt en vielen op de grond, maar daarna stonden zij op en vlogen weer. Ik was stom verbaasd toen ik plotseling in de droom zag dat er vele adelaars van boven kwamen. Niet één, maar vele. Zij vielen u en uw metgezellen zo hevig aan dat zij u allen vernietigden. Paulus vroeg: zag je mij ook in de droom? Zij antwoordde: ja, de adelaars pikten zo hard naar je dat je bewusteloos viel. Toen hij dit hoorde, sloeg hij zijn vrouw en zei: je bent getroffen door angst voor de Arabieren. Daarom had je ook angst in je droom. Wees niet bang,
want ik zal nu hun leider tot jouw dienaar maken en zijn metgezellen tot hoeders van de geiten en de varkens. Paulus verzamelde onmiddellijk een leger van 6000 ruiters en 10.000 voetsoldaten en ging op weg om achter de moslims aan te gaan en hen te bevechten. En achtervolgde de vrouwen, kinderen, bezittingen, vee en het 1000 man sterke leger van Hazrat Abu Ubaidah van het moslimleger. De moslims bereidden zich ook voor op de strijd en in een mum van tijd waren de ongelovigen aangekomen. Paulus ging voorop en lanceerde onmiddellijk een aanval met 6000 soldaten op Hazrat Abu Ubaidah. De broer van Paulus, Petrus, rukte met de infanterie op naar de vrouwen en keerde terug naar Damascus, nadat hij enkele van de vrouwen gevangen had genomen. Toen hij een plaats had bereikt, bleef hij daar wachten op zijn broer. Hazrat Abu Ubaidah, die dit als een catastrofe beschouwde, zei dat het standpunt van Hazrat Khalid juist was, dat hij achter het leger bleef. Waar de vrouwen en kinderen huilden, was er ook een leger van 1000 man dat dapper vocht. Paulus viel Hazrat Abu Ubaidah de ene aanval na de andere aan, en misschien nam hij zelf ook deel aan de strijd. Hazrat Sahel bereikte snel Hazrat Khalid te paard en informeerde hem over de hele situatie. Hazrat Khalid reciteerde Inna Lillah. Hij zond Hazrat Rafi en Hazrat Abdurrahman bin Auf, elk met een leger van 1000, om de vrouwen en kinderen te beschermen. Daarna stuurde hij Hazrat Dirar met 1000 ruiters. En zelf vertrok hij met het leger om de vijand te bestrijden. Intussen was Hazrat Abu Ubaidah in gevecht met Paulus, toen de moslimlegers vanuit verschillende plaatsen aankwamen. Zij sloegen zo hevig toe dat de Byzantijnen die vanuit Damascus waren komen aanvallen, zich van hun vernedering verzekerden. Hazrat Dirar rukte op naar Paulus als een laaiend vuur. Toen hij hem zag, beefde Paulus toen hij opstond nadat hij hem herkende. Paulus stapte van zijn paard en begon te voet te vluchten. Hazrat Dirar achtervolgde hem, greep hem levend en hield hem gevangen. Nauwelijks 100 ongelovigen van de 6000 overleefden deze strijd. Hazrat Dirar was bezorgd, omdat Hazrat Khawla ook onder de gevangenen was. Hazrat Khalid zei, maak u geen zorgen. Wij hebben een van hun mannen gevangen genomen, in ruil voor wie zij gemakkelijk onze gevangenen zullen teruggeven. Hazrat Khalid nam 2000 soldaten met zich mee en vertrouwde Hazrat Abu Ubaidah de rest van het leger toe, opdat de vrouwen beschermd zouden blijven en om zelf op zoek te gaan naar de vrouwen die waren opgepakt. Hij bereikte snel de plek waar de vijanden de moslimvrouwen hadden weggevoerd nadat zij gevangen waren genomen. Hij zag dat het stof verspreid lag. Hij vroeg zich verbaasd af waarom daar gevochten was. Bij navraag ontdekte hij dat de broer van Paulus, Petrus, de vrouwen had vastgehouden en bij een rivier op zijn broer wachtte, en dat zij op het punt stonden de vrouwen onder elkaar te verdelen. Petrus zei over Hazrat Khawla dat zij de zijne zou zijn. Zij hadden de vrouwen in een tent vastgehouden, en terwijl zij op Paulus wachten, gingen zij rusten. De meerderheid van de vrouwen waren zeer dappere en ervaren paardstrijders die bedreven waren in allerlei gevechtskunsten. Zij verzamelden zich en Hazrat Khawla zei tot hen, o dochters van de Himyr-stam en o erfgenamen van de Toba-stam, zijn jullie blij dat de Byzantijnse ongelovigen jullie tot slavinnen hebben gemaakt? Waar is jullie dapperheid en eer die in Arabische zittingen vermaard waren? Het is een schande om je zonder eer, moed en vastberadenheid te zien. Jouw dood is beter dan de tragedie die komen gaat. Toen zij dit hoorde, zei een van de vrouwelijke metgezellen, O Khawla, wat u zegt is ongetwijfeld waar. Maar zeg ons, want wij zijn gedetineerd en zonder speren of waarden. Dus wat kunnen wij doen? We hebben nog paarden, nog wapens. Daar wij onverwachts werden vastgehouden. Hazrat Khawla zei toen, wees waakzaam. De tentpalen zijn hier. Wij moeten deze nemen en deze ellendige mensen aanvallen. Allah zal ons bijstaan en wij zullen of succesvol zijn of de marteldood sterven. Daarop pakte iedere vrouw een houten paal. Hazrat Khawla plaatste een houten paal op haar schouder en leidde de weg. Zij zei tegen de vrouwen die bij haar waren, blijf bij elkaar als de ringen van een ketting en ga niet uit elkaar, anders worden wij allen gedood. Daarna rukte Hazrat Khawla op, viel vervolgens aan en doodde een van de Byzantijnse ongelovigen.
De Byzantijnen waren geschokt door de moed en dapperheid van deze vrouwen. Petrus zei: jullie waardeloze mensen, wat doen zij? Een van de vrouwen antwoordde: vandaag hebben wij besloten u het hoofd in te slaan met deze houten palen en de eer van onze voorvaderen veilig te stellen door u te doden. Petrus zei toen: vang hen levend en zorg er vooral dat je Gola levend vangt. Zij werden aan alle vier zijden omringd door 3000 Byzantijnen, maar geen van hen kon bij de vrouwen komen. Als een van hen naderbij kwam, zouden de vrouwen hen en hun paarden doden. Op deze manier doden zij 30 ruiters. Toen Petrus dit zag, werd hij woedend en stapte van zijn paard. Hij viel aan met zijn metgezellen, met zwaarden in de hand, maar de vrouwen verzamelden zich op één plaats en stonden tegenover hen allen, zonder dat een van hen naderbij kon komen. Petrus zei tot Hazrat Gola: O Gola, heb medelijden met je ziel, ik waardeer je en heb veel gevoelens in mijn hart voor jou. Wens jij niet dat een koninklijke zoals ik jouw meester is en dat al mijn bezittingen ook de jouwe zijn? Hazrat Gola antwoordde: O ellendige ongelovige, bij God, als ik het voor het zeggen had, zou ik nu meteen je hoofd breken met deze houten paal. Bij Allah, ik zou niet eens willen dat je mijn geiten en kamelen hoedt. Laat staan dat je beweert mijn gelijke te zijn. Hierop beval Petrus zijn leger om hen allen te doden. Het leger bereidde zich voor op een nieuwe aanval en het was tijdens de eerste aanval dat de moslims, geleid door Hazrat Khalid, bereikten. Hij werd op de hoogte gebracht van alles wat er gebeurd was. De moslims waren zo verheugd te horen over de moed en de strijd van de vrouwen. En het hele leger omsingelde de ongelovigen en viel hen gezamenlijk aan. Hazrat Gola riep uit: Allah's steun is gekomen. Allah heeft zijn barmhartigheid geschonken. Toen Petrus de moslims zag, werd hij ongerust en vluchtte. Terwijl hij vluchtte, zag hij echter 2 moslimcavaliers zijn kant opkomen. Een van hen was Hazrat Khalid en de andere Hazrat Zirar. Hazrat Zirar sloeg hem met een speer. Hij overleefde het toen hij van zijn paard viel. Hazrat Zirar sloeg hem een tweede keer en hij werd gedood. De moslims doden veel van de Byzantijnen en degene die overleefde vluchtte naar Damascus. Toen Hazrat Khalid terugkeerde, riep hij Paulus en nodigde hem uit tot de islam, zeggende: aanvaard de islam of je zult hetzelfde behandeld worden als je broer. Paulus vroeg wat er met zijn broer was gebeurd. Hazrat Khalid antwoordde: hij werd gedood. Toen hij het resultaat van zijn broer zag, zei Paulus: er is geen plezier meer in het leven. Laat mij mijzelf bij mijn broer voegen. Vandaar dat ook hij werd gedood. Hoe dan ook, de moslims verzamelden zich in Ajnadain. De bijzonderheden daarvan zijn reeds vermeld. De tweede belegering van Damascus was toen aan de gang, want zij moesten de eerste opgeven. Over de tweede belegering van Damascus staat geschreven dat Hazrat Khalid radiyallahu anhu na de overwinning bij Ajnadain het moslimleger beval op te rukken naar Damascus. Het nieuws van de nederlaag bij Ajnadain hadden mensen van Damascus reeds bereikt. Maar toen zij hoorden dat het moslimleger Damascus opnieuw naderde, werden zij zeer ongerust. Degenen die in de buitenwijken van Damascus woonden, vluchtten om hun toevlucht te zoeken in de vesting, en zij verzamelden een grote hoeveelheid graan en andere goederen, zodat hun voorraad niet snel uitgeput zou raken in het geval van een langdurige belegering door het moslimleger. Bovendien verzamelden zij ook wapentuig en andere militaire uitrusting, katapulten, stenen, schilden, bogen en pijlen enzovoort werden naar de vestingmuren gebracht om de belegeraars aan te vallen. Het moslimleger had zijn kamp opgeslagen bij Damascus. En na een opmars omsingelden zij de vesting. Hazrat Khalid had commandanten aangesteld, samen met hun legers, bij elke poort van Damascus. In die tijd was Thomas de gouverneur van Damascus. De hoofdmannen, leiders en geleerde mensen van Damascus adviseerden Thomas dat zij niet de kracht hadden om het moslimleger het hoofd te bieden. Daarom moest hij ofwel steun zoeken bij Heraklius, ofwel een vredesverdrag sluiten. Dat wil zeggen, hen geven wat zij eisen om ons leven te redden. Daarop zei Thomas uit arrogantie en trots: de Arabieren hebben geen betekenis in mijn ogen. Ik ben de schoonzoon van Heraklius en een expert in de strijd. Zolang ik hier ben, zullen de moslims geen voet in de stad durven zetten.
Toen zij dit hoorden, begrepen de stamhoofden dat hij hen geruststelde, dat een groot leger van Herakleus spoedig zou komen om hen te helpen. Thomas beval om de moslims van alle kanten hevig aan te vallen. Veel moslims raakten gewond of werden gedood tijdens deze aanvallen. Hazrat Aban bin Said werd getroffen door een giftige pijl. Nadat hij de pijl had verwijderd, wikkelde hij de wond af met zijn tulband. Maar na een tijdje had het gif zich verspreid over zijn hele lichaam en viel hij bewusteloos neer. Hij bereikte kort daarna het martelaarschap. Hazrat Abans nikah met Hazrat Aban vond plaats tijdens de verovering van Ajnadain en de Mehdi was nog steeds op zijn handen en het parfum in zijn haar. Dat wil zeggen dat het huwelijk pas zeer recent plaatsvond. Hazrat Aban wordt gerekend tot de Arabische vrouwen die in de voorhoede stonden van het voeren van de jihad. Toen het nieuws haar bereikte van het overlijden van haar echtgenoot, kwam zij aangerend en struikelend. Toen zij het lichaam van haar man gevonden had, bleef zij staan en toonde volledig geduld en verdraagzaamheid. Zij uitte zelfs geen moment iets uit ondankbaarheid en zij reciteerde enkele coupletten bij het afscheid van haar echtgenoot. Hazrat Khalid bin Walid leidde zijn begrafenisgebed. Na de begrafenis ging Hazrat Aban naar haar tent met vastberadenheid en moed. Ze had een wapen in de hand en een doek was om haar gezicht gebonden. Toen ze de Thomaspoort bereikte, waar haar man was gemarteld, een hevige strijd was aan de gang bij de Thomaspoort. Hazrat Aban voegde zich bij de moslims en vocht dapper, waarbij ze vele Byzantijnen met haar pijlen doodde. Uiteindelijk, tijdens de strijd, had zij de gelegenheid om te mikken op de wachter van Thomas, die het grote kruis vasthield. Dit kruis was gemaakt van goud en beladen met waardevolle edelstenen. Degene die het grote kruis vasthield, zou de Byzantijnen aanmoedigen om te vechten en door middel van het kruis om succes bidden. Zodra de pijl van Hazrat Aban hem trof, viel het kruis naar beneden en kwam in de handen van de moslims. Toen Thomas zag dat de moslims het kruis in handen hadden, ging hij met zijn metgezellen naar beneden om het terug te halen. En zij openden de poort om de moslims te bestrijden. Intussen vielen de Byzantijnen woest aan vanaf de top van de vesting. Gedurende deze tijd zag Hazrat Aban haar kans schoon om op het oog van Thomas te mikken en schoot haar pijl af, waardoor hij voorgoed blind werd aan dat oog. Daarop werden Thomas en zijn metgezellen gedwongen zich terug te trekken. En zij sloten de poorten achter zich toen zij binnenkwamen. Toen zij de toestand van Thomas zagen, zeiden de mensen van Damascus: dit is de reden waarom wij zeiden dat wij niet de macht hebben om de moslims tegemoet te treden. Wij moeten proberen op de een of andere manier een vredesverdrag met de moslims te sluiten. Toen hij dit hoorde, werd Thomas nog woedender. En hij zei tegen zijn metgezellen: in ruil voor dit oog zal ik 1000 van hun ogen uittrekken. De inwoners van Damascus hoopten op de steun van een leger van 20.000 man uit Homs. Maar de moslims hadden al het plan opgevat om een bataljon van het leger op weg naar Damascus te sturen en daarmee het leger dat uit Homs kwam, daar en toen een halt toe te roepen. De moslims hadden hun robuuste belegering van Damascus voortgezet. De vijanden waren zeer verontrust door de aanvallen, pijlen en katapulten. Toen de mensen van Damascus er zeker van waren dat de versterkingen niet zouden komen en zij zwak en laf waren geworden, staakten zij zozeer hun streven en dit verhoogde de gevoelens van de moslims om hun vijand te overwinnen. De mensen van Damascus geloofden dat de moslims niet in staat zouden zijn om de moeilijkheden van de langdurige belegering in de intense koude te dragen, maar de moslims trotseerden in feite de omstandigheden met de grootste dapperheid. De moslims gebruikten de lege gronden rondom Damascus om uit te rusten. Volgens het wekelijkse schema kwamen de bataljons aan het front om uit te rusten en wanneer zij zouden vertrekken, kwam een ander bataljon om uit te rusten. Bovendien zou er een bataljon worden toegewezen om de bataljons die bij de aangewezen poorten vochten te overzien en te ondersteunen. Op deze wijze werd de controle over zelfs de langste belegering gemakkelijker gemaakt. Maar de moslims namen daar geen genoegen mee. Zij bleven onderzoek verrichten op het slagveld en militaire tactieken toepassen om door de georganiseerde hindernissen van de vijand heen te breken. Zo, met de voortdurende en georganiseerde hindernissen op hun plaats,
was Hazrat Khalid bin Walid succesvol in het kiezen van een geschikte plaats waar het mogelijk was om Damascus binnen te dringen. Dit was de beste plek van Damascus, want er was zeer diep water in de loopgraven daar. En om van daaruit binnen te dringen zou zeer gevaarlijk zijn. Het plan van Hazrat Khalid bin Walid om Damascus binnen te gaan was om wat touwen te verzamelen, om de muren te beklimmen en ze samen te binden om als ladders te gebruiken om zo Damascus binnen te klimmen. Hazrat Khalid bin Walid ontving het nieuws dat de leider van het Byzantijnse leger van 10.000 man dat op weg was naar Damascus een kind had. De commandant kreeg een kind en allen, inclusief de bewakers, waren bezig met de viering. Daarom aten en dronken zij allen en sliepen dronken, terwijl zij zich van hun plichten niets aantrokken. Op dat moment konden Hazrat Khalid bin Walid en enkele metgezellen gebruik maken van hun leren tassen als steun, de loopgraaf oversteken en de muur bereiken. Nadat zij de touwen aan elkaar geknoopt hadden om een ladder te maken, hingen zij deze stevig aan de muur. En zij hingen meerdere van deze touwen aan de muur. Daarna begon een groot aantal moslims met behulp van deze touwen de muur te beklimmen. En nadat zij aan de andere kant waren neergekomen, konden zij de poort bereiken. Zij sneden de grendel van de poort door met hun zwaarden om deze te scheiden. Op deze manier kon het moslimleger Damascus binnentrekken. Hazrat Khalid's leger nam de controle over de oostelijke poort over. En uit paniek sloten de Byzantijnen een vredesverdrag met Hazrat Abu Ubaidah bij de westelijke poort. Hoewel zij eerder het vredesverdrag dat door de moslims was aangeboden hadden geweigerd en op oorlog uit waren, Hazrat Abu Ubaidah stemde gelukkig in met het vredesverdrag. En dus openden de Byzantijnen de vestingpoort en zeiden tegen de moslims: ga snel naar binnen en red ons van de aanval. Dat wil zeggen van Hazrat Khalid bin Walid. Uiteindelijk konden de moslims de stad binnengaan nadat zij bij elke poort vredesverdragen hadden gesloten, terwijl Hazrat Khalid bin Walid zich een weg naar de stad vocht vanuit zijn poort. Hazrat Khalid en de andere 4 leiders ontmoetten elkaar in het centrum van de stad. Hoewel Hazrat Khalid bin Walid in delen van Damascus door strijd de overwinning had behaald, omdat Hazrat Abu Ubaidah verzoening had aanvaard, werden de voorwaarden van vrede in de gehele veroverde gebieden aanvaard. Het moet hier worden verduidelijkt dat historici de overwinning van Damascus vaak toeschrijven aan het tijdperk van het kalifaat van Hazrat Umar radiyallahu anhu. De expedities naar Damascus waren echter begonnen in het tijdperk van het kalifaat van Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Tegen de tijd dat het nieuws van de overwinning Medina bereikte, was Hazrat Abu Bakr overleden. Dit was de laatste veldslag in het tijdperk van Hazrat Abu Bakr. Als God het wil, zal ik in de toekomst andere aspecten van het leven van Hazrat Abu Bakr laten zien. Ik zal nu enkele overledenen noemen. De eerste is de gerespecteerde Omar Abu Arqoub Sahib, die de sadr was van de Ahmadiyya moslimgemeenschap in Zuid-Palestina. Hij overleed op 15 augustus op leeftijd van 70 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Omar Abu Arqoub Sahib maakte voor het eerst kennis met Ahmadiyyat in 2010 door het kijken naar MTA Al Arabiya. Hij zei: toen ik voor het eerst naar MTA keek, besefte ik dat deze mensen zonder twijfel vroom en rechtvaardig zijn. Aan de ene kant zag ik de moslimwereld verwikkeld in bloedvergietingen, diefstal, fraude en onderlinge vijandschap. Aan de andere kant zag ik de Ahmadiyya Muslim Jamaat onderricht geven over vrede en harmonie en aanzetten tot het tahajjud-gebed en het reciteren van de Heilige Koran. Dit liet een diepe indruk op mij achter. Ik dacht dat dit de ware gemeenschap is die essentieel is voor ons om te volgen. Door istikhara kreeg ik zekerheid. Toen in een droom werd mij getoond dat dit de ware gemeenschap is. Ik beloofde toegewijd te blijven aan deze gemeenschap tot mijn dood. Hij zou standvastig blijven in het aangezicht van elke tegenslag. Hij zei: ik zal bij mijn gelofte blijven zolang ik leef. Na zijn bijt zag zijn vrouw een droom en zij zei:
een paar mensen nemen mijn man in een kamer. Zij baden hem, openden zijn borst en reinigen hem van binnen en zeggen dan tegen mij: kijk, wij hebben hem in een uitstekende staat teruggebracht. Hij was iemand die de grootste toewijding had voor Khilafat en hij zou veel bidden. Hij was toegewijd aan de Jamaat. Hij had het onderste deel van zijn huis aan de Jamaat gewijd. De Ahmadiyya-gemeenschap zuidelijk Palestina hield daar de gebeden, Eid, vrijdaggebeden en bijeenkomsten en vergaderingen. Zijn zoon zegt: hij liet in zijn testament na dat dit deel van het huis aan de Jamaat moest worden gewijd. Tijdens zijn ziekte drongen zijn tegenstanders er bij hem op aan zich te bekeren en de Jamaat te verlaten en vertelden hem dat zijn ziekte zou afnemen als hij dat deed. Desondanks ging hij in discussie met hen met een predikende aard. Hij voerde zelfs een debat met een felle tegenstander en liet hem volkomen zwijgen en niet in staat om te antwoorden. Toen zijn ziekte verergerde, moest hij naar de ICU worden overgebracht. Zijn zoon zei tegen de moslimgeestelijke, die fel tegenstander was, dat hij zijn vader met rust moest laten, omdat hij zeer ervaren was en hem nooit zou kunnen overtuigen. Zijn zoon zegt dat op zijn sterfbed zijn vader hen adviseerde om niet bedroefd te zijn over zijn dood. Daarna reciteerde hij de woorden van Hazrat Bilal dat Ghadan sa'alqal ahibba Muhammadan wa sahbah. Morgen zal ik mijn geliefde Mohammed sallallahu alayhi wasallam en zijn metgezellen ontmoeten. De overledene was iemand die door iedereen geliefd was en die een prachtige persoonlijkheid bezat. Hij laat zijn vrouw, 3 zonen en 4 dochters achter. Moge Allah het voor zijn kinderen, die geen Ahmadi zijn, mogelijk maken om ook Ahmadiyya te aanvaarden. Moge Allah de rang van de overledene verheffen en hem zijn barmhartigheid en vergeving schenken. De volgende vermelding is van Sheikh Nasir Ahmed Sahib van Mithi Darbarkar, die onlangs op 93-jarige leeftijd overleed. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij was de allereerste Ahmadi van Mithi. Hij aanvaarde Ahmadiyyat in 1996. Hij was een hartstochtelijk prediker die een immense eer voor zijn geloof koesterde. Tot zijn voornaamste kwaliteiten behoorde dat hij onverschrokken was, punctueel in zijn 5-dagelijkse gebeden, gastvrij en een diepe toewijding aan Khilafat had. Hij had de zegen om veel mensen uit Mithi en omstreken in de kudde van Ahmadiyya te brengen. De eerste moskee die in Mithi werd gebouwd op een terrein dat hij had geschonken. Hij had te kampen met hevige tegenstand van zijn familie en verwanten. Toen zijn dochter trouwde, oefende zijn familie enorme druk uit om te proberen te voorkomen dat hij buiten zijn verwanten onder Ahmadis zou trouwen. Hij werd geboycott en zij woonden de bruiloft niet bij. Ondanks deze felle tegenstand trouwden met de genade van Allah al zijn dochters in Ahmadi huishoudens. Hij legde speciale nadruk op de goede opvoeding van zijn kinderen. Hij zorgde ervoor dat zij de heilige Koran lazen en stipt waren in het aanbieden van de gebeden. De vrouwen in zijn familie die voorheen in hindoe-traditionele kledij gekleed gingen, droegen spoedig de burqa. Hazrat Khalifatul Masih IV rahimahullah ta'ala sprak eens lovende woorden over hem en zei: als we in elk centrum een nasser voortbrengen, zullen we zeker succes hebben. Hij laat 2 zonen en 4 dochters na. Ook zijn kinderen dienen de godsdienst en er zijn waqfien onder hen. Moge Allah de rang van de overledene verheffen. De derde vermelding is die van Malik Sultan Ahmed Sahib, voormalig muallim van Waqf Jadid. Hij overleed onlangs op de leeftijd van 84 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij werd geboren in 1938 in Pakka Nisoana, in het district Jang. Hij is een Ahmadi van geboorte. Ahmadiyyat begon in zijn familie van zijn vader, gerespecteerde Sajada Sahib al-Maroof Shahzada.
die persoonlijk in de tijd van Hazrat Muslim Maud naar Qadian ging om de bayt af te leggen. Hij voltooide zijn opleiding tot de middelbare school en in 1960 verzocht hij om zich te mogen wijden aan de diensten van Waqf Jadid, een verzoek dat werd ingewilligd. Toen Hazrat Khalifatul Masih IV de leiding had over Waqf Jadid, bleef de overledene onder zijn opleiding. Na een tijdje werd hij in 1960 aangesteld als muallim. Hij werd naar Ter Parker gestuurd, waar hij onvermoeibaar werkte, en daarna verbleef hij ook in andere gebieden van Pakistan. Meer dan 38 jaar vervulde hij zijn dienst, die hij gracieus uitvoerde. Hij was gepassioneerd over het overbrengen van de boodschap van de religie. In 1968 werd er een levensbedreigende aanval op hem gepleegd. Hij was zeer vriendelijk en sociaal, gastvrij en goedhartig. Hij was punctueel met het aanbieden van de tahajjud en de dagelijkse gebeden. Hij was iemand die veel zou bidden. Hij behield tot zijn laatste adem een band van trouw met Khilafat en zou zijn kinderen ook adviseren in dit opzicht. Hij laat zijn vrouw, 3 zonen en 2 dochters achter. Mogen Allah hem barmhartigheid en vergeving schenken en zijn rang verheffen. De volgende vermelding is die van Mahmoud Ahmad Rajiki Sahib, afkomstig uit Sadullahpur, Mandi, Bahauddin. Hij overleed onlangs op de leeftijd van 86 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij was een Musi en laat 2 zonen en een dochter achter. Een van zijn zonen is in Duitsland en een andere in Lahore. Hij was de zoon van de metgezel van de beloofde Messias, Ghulam Ali Sahib Rajiki, en de neef van Hazrat Maulwi Ghulam Rasool Rajiki Sahib, en de kleinzoon van moederszijde van Hazrat Maulwi Ghaus Muhammad Sahib. De zoon van de overledene, mijn broer Sahib, zegt: hij diende 37 jaar lang als president van de Ahmadiyya-gemeenschap in Sadullahpur. Hij was zeer gebedsvol, was een ware toewijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de beloofde Messias alaihi salam. Hij had diepe liefde voor Khilafat en hij was een onbevreesde dienaar van het geloof. Bij 3 gelegenheden had hij de eer om een gevangene te zijn op de weg van Allah. Hij was punctueel in het verrichten van de 5 dagelijkse gebeden en verrichtte lange tahajjud-gebeden. Bij vele gelegenheden werd hem de aanvaarding van zijn gebeden door Allah de Almachtige getoond. Hij zag soms visioenen en dromen. Tijdens zijn gevangenschap zag hij vaak dromen, zoals dat hij op deze bepaalde dag zou worden vrijgelaten, of dat dit en dat zou gebeuren op een bepaalde datum. Hij bracht de dag vaak door met smeekbeden en duroed. Iemand schreef dat hij eens kwam voor het Fajr-gebed. En toen hij zijn hand op hem legde, voelde hij dat hij hoge koorts had. Desondanks kwam hij naar de moskee om het gezamenlijk gebed te verrichten. Hij keek regelmatig naar MTA en was toegewijd aan Khilafat, zodanig dat hij er luidkeels naar zou luisteren. Zelfs als hij het niet kon verstaan, zat hij tijdens de preek voor de tv en deed zijn best om er naar te luisteren. Veel niet-Ahmadis kwamen nadat hij was overleden. Zelfs daarvoor kwamen niet-Ahmadis regelmatig naar hem toe, omdat ze vertrouwen in hem hadden en vroegen hem om gebeden. Na zijn overlijden kwamen velen om hem te condoleren. Zij zeiden dat als hij geen Ahmadi was geweest, duizenden zijn volgelingen zouden zijn geweest. Vele niet-Ahmadis vertelden incidenten van aanvaarding van gebeden met betrekking tot hem. Mogen Allah hem barmhartigheid en vergeving schenken en zijn rang verheffen. Mogen zijn kinderen ook in staat worden gesteld zijn rechtvaardige wegen voor te zetten. Ik zal, als God het wil, deze begrafenissen leiden na het vrijdaggebed.
ये सब जो नमाज इंशाल्लाह नमाज़ों के बाद इनके नमाज जनाजा अदा की जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله